Dan gaan we naar Aruba. Daar is een hondenbezitter veroordeeld voor dierenmishandeling. Het gaat over Alberto Groeneveld. De zaak kreeg begin dit jaar heel veel aandacht. Groeneveld is een bekende naam in de Arubaanse samenleving. Hij is later ook uit een politieke partij gezet vanwege het feit dat dierenliefhebbers die zagen dat er bij zijn huis een hond, die is later Kaleshi gedoopt, zwaar mishandeld werd. De hond zat veel te lang vast aan een ketting. Toen de dierenactivisten de hond hebben vrijgehaald, is hij kort daarna als gevolg van de mishandelingen overleden. En de rechter heeft gisteren bepaald dat daadwerkelijk is bewezen dat Groeneveld zijn beest lange tijd zonder zorg, water, voedsel en schaduw heeft achtergelaten. De mishandeling en daardoor de uiteindelijke dood tot gevolg heeft ertoe geleid dat Groeneveld is veroordeeld tot 60 uur gemeenschapswerk en een boete van 750 gulden. Hij heeft aangegeven niet in hoger beroep te gaan en meteen de boete te betalen en het gemeenschapswerk te gaan doen. Naar aanleiding van deze situatie is er op Aruba een hele discussie ontstaan over dierenmishandeling, de wijze waarop mensen met dieren omgaan en wellicht de introductie van zwaar